bij Neten Vreed. Miljonair Romke Kooinga en zijn vrouw Sylvana die presenteren jou het haar nijste boartersgeword. Het is een super deluxe limousine van 3,5 ton en de auto stiet je boeten en ik krijg eerst een roenleiding in dat apparaat. Jazeker. Verder komt er weer een bekende freestyle en we knallen het weekend in met Oerok. I'm just a soul whose chances are good. Oh Lord, please don't let me be misunderstood. Oké, ik draaf aan naar die auto van Romke Kooinga, dus dan zorg je hem intussen even naar de wieken en de hichtepunten in beeld. Ja, we zitten in een auto van Romke Kooinga. Oh, het is waar is jouw vrouw eigenlijk? Ja, die er krijgt uitstaan. We moesten er even uitzetten, want... Wisselen, hè? Ja, maar het is lekker warm, want we hier verwarming al omzetten. Verneemst het wel? Ja, het zit hier heerlijk, het zit noffelijk. Ja. En nou ja, want dit is een auto van, wat is het, 3,5 ton? Het komt net op 10.000 euro om, maar daar zit het om. En dan kunnen we maar met je twaalf niet zitten. Achterin wel, ja, dat klopt. Maar ik zitten, lezen, hing je, alles ken. Ik weet net hoe alles werkt, want ik hem nog maar krijgt. Maar massages, kind de stoel te doen, een keer sliepen. Nou, ik kan de televisie wel even onderdrukken. Is misschien ook wel aardig even. Ja, sjur eens even. En die kunnen we naar beneden. Er ben ding op maat van mij maken. Als ik erin werken wil, nou, dan druk ik even op de orenknopje en dan komt dat weer naar voren. En wat is dit dan? Dit kist uitskomen en dan kan een laptop op. En omdat ik recreëer, heb ik van de week even een keer een krant gekocht en dan kist de krant direct naar oplezen. Dus dat kan mij alle kanten, door het dicht en het gaat al hier automatisch. Maar Romke Kooinga, je bent niet in België. Stond een peer hier. En dan wil je ophellen en dan zit je broertje in hoeien, want dat is je broer, hè? Dag Berend. Hallo, ja. Nou, ik ben zelf nog net heel lang in België, mijn vrouw een beetje eerder. Maar ik ga Jelle hierheen werken. Zelf in de auto, ik rijd vrij snel, dus het een protte bekeuringen. Oh. En ik kies niks van of zelf riest. Nachts voort en dat soort grappen. Dus ik zei dat ook net lang. Toen ik uitzag wat ben de oormogelijkheden, heb ik een aantal opties bezoeken. Nou, een van de opties weer een helikopter, directieauto's. Helikopter? Ja, helikopter. Kijk, Utrecht in de litten. Ik heb zelf een vergunning voor onvreken, maar uiteindelijk ja, is dat ook net haalbaar, want dat waait en kist er niet eens vliegen. En de tijdwinst voel me echt trouwens. Nou, toen dacht ik dan hier een auto met chauffeur, ik op vet opvregen. Ik dacht, ja, dat zou veel kosten, even zeker het zelf niet aan. Dus Toen dacht je, mijn broer die kan wel een baantje broeken. nou, mijn broer die weer een zeer gewaardeerde taximan heel lang ergens. En ja, wij hebben beide ook wat hoor. Ik zei, had nou een mooie functie voor hij is te verrieden. Nou, hij zei, dat wil ik altijd wel aan uitdenken. Nou, zij is het plan een beetje ontstaan. 3,5 ton dus, voor 44 centimeter langer, hè? Ja, ik zeg 90 centimeter, maar het is 2 keer 44, dat is ook 90. Maar nee, bij de fabriek is een autokeepje de 13 centimeter langer. Nou ja, dat is wel 13 centimeter langer, maar dan kies bijvoorbeeld een hele grote ding er net in kwijt. Ik kan hier in sliepen, ik kan lezen, schreeuwen. Dat wil ik wel even zien sliepen. Nou, ik kan proberen. Ik zeg die van mij eens even aan. Even zien, die kan. Nou ga ik achteruit. Hij gaat nog verder. Ik heb mijn kersten nog net, ik mag nog een kersten mee hebben. Maar dan ga ik een keer niet lezen. Ik weet niet hoeveel. Nou, zo. En ik kan er voort naar helemaal niet kwijt. Ah, dat is net echt lezen, toch? Nou, vind ik wel. Als ik hier een kersten heb en ik een zaal lezen, nou, dan is het perfect. En er zit ook massage op, hè? Kunnen we dat eens even onder? Nou, ik kan wel onder, want ik ga het net proberen. Mijn vrouw wel, maar het skint hier mij te maken. Dan zit er wave, pool, stretch, lumbar. Ja, druk maar eens wat in. Druk stretch. Dan moet ik even goed zitten, hè? Ik denk dat hij zit bij jou op intense, bij mij op speed. Dat Oh, intens. Verneemst Ik vind niet... Ja, nou verneem ik hem. Oké, nou ik verneem nog niks, dus ze zit er alleen op die stoel. Hey, maar wat is dat toch? Hè? Want ze hebben steeds altijd een man en een auto in zijn verlengstuk. Maar dit is dus letterlijk een figuurlijke verlengstuk worden dus. In feite wel, ik ben eigenlijk eerlijk zijn net zo'n automan. Maar ik vind dit wel heel mooi. Het is heel exclusief en daar zit al je foefjes in. Er zit een koelkast zijn, ik zei het zelf wel. Ik dacht, het is wel iets hartje. Nou, dat is... dat ik net toch dat ze wie, maar er zit een echte koelkast in. Maar kun je alles wel wat vinden? Nou, het is, ik druk en logo helemaal wat aan. En dat is ook wel. Maar het is wel een koelkast. Dan laat helemaal geen champagne of wat er niet. Nee, nog net. Nee, dat maakt alleen als je. We hebben nog maar een die en is officieel nog maar presenteren, Joert.
Dus het is alleen nog wat ziekje en wen. Maar ja, het heeft wel wat. En dan kunnen we nog meer van, bijvoorbeeld met dit scherm hier. Nou, dat is echt zo, want het is wel mijn broer, maar het is aan de ene kant mijn broer. En het is echt een zakelijk iets. Hij is chauffeur, dus ik moet ook werken in privacy. Dus wat ik dwang in is, even zien, nou die is het. Die knopjes willen. Als ik denk van, nou ja, het is mooi waar ik wil bij het zien, dan doe ik het samen. Maar ik denk, ja, ik nou ook niks meer. Dan gebeurt dit. Ah, dan is het voort. Dan is de dicht en ik zie ook niks meer. En nou ja, zag ik vrij bellen en werken en maar op. Dus, en ik zit per week toch mensen stolvoeren in deze auto. Nou ja, als ik tolvoeren in de auto werkje, keer mijn oortarief, dan kan ik de auto er wel weer uithalen, dacht ik. En wat we even terugzicht worden, als je het net in wat. Hey, maar ja, het is natuurlijk weer Romke Kooienga, mooi, wat moois, mooi spultje. Viel dat extra dat het Bartelsgoed is? Nou, Bartelsgoed is echt, ik zie het wel een zakelijk iets, maar het is wel mooi op zich dat het bank is. En er zijn wel wat mensen wijzen die daar een grote probleem mee hebben. Gewoon vind het mooi en ja, er is toch zoveel organs, is altijd wel wat te zeggen. En als het een beetje boven het maaiveld is, dan hebben ze toch al een mening over die. Ik lees toevallig nog wat. Ik google, ik doe niks meer, dan heb ik toch googlen, maar dat vond ik nog wel wat. Wacht even, het begint je heerlijk te masseren trouwens hierachter. Wacht, zet hem even wat... Oh. Wat zachter? Ik geef hem wat omhoog. Even zien, nou, dan doe ik hem even naar pools. Dat zijn wel wat oorswijzen. Nou, die is beter, ja. En ik doe hem wat zachter. Maar er is heel wel wat op aan te zetten. Dus dat zal ik al wel. En dan in combinatie met wat oren, denk je. Ik hou me altijd vast aan de mensen die het echt menen. En ik heb ooit van een vrouw uit Schummeren, dat is misschien wel aardig, om dat nog even te zeggen, heb ik eens een keer een versje uit een Pussy-album gekregen. Oh. Die vrouw belde me op, die zei, maak je over tafsturen. Dat is uit april 53. En het is van haar heid aan haar dochter. Beste Anneke, rint het die mij in het leven, dan wusto beneden. Rint het die tjen, dan krijg je ek bekleiders op een side. Maar is net stom? Ja, denk erom. De ondervinding zult hij leren. De nijd, die is echt. Maar het bekleien, ze beren. Die heid. Vind ik wel heel toepasselijk. Zullen we naar de studio? Daar gaan we heen. En dan zeggen we eerst eventjes door dat dingje van omheen. Ja. Dan zeggen we, nou, hoe Romke eigenlijk zo grut worden is. Romke Kooienga, zoon van een winkelman in Anjem, begint in 1994 met zijn detacheringsbedrijf voor ambtenars. In 2010 groeit het bedrijf van een eenmanszaak uit naar 100 man personeel. In 2002 zit er voor het eerst in de quote 500. Ik zie dan maar als een zakelijke beloning dat de oren mensen uw bedrijf schat op 115 miljoen. Intussen het er 21 bedrijven, is er multimiljonair en hij geniet ervan. Ik wil heel voor u horen, zelfs ben ik inmiddels bij de 50 meest uitgenodigde Nederlanders. Vlak na het faillissement van DSB wil hij Rinsma-staten keepje en hij wil een bank beginnen. Dat werd meer een onvullende bank op mijn orenactiviteiten met ondernemersgebroek van mij te kennen. Doch binnen direct mindere beruchten. Van de weekend kwam de boeten dat de Kooienga Groep in de rede cijfers zit. Ja, nou mensen, kunnen even een applaus, want je hebt hem helemaal nog niet zien, hè? En Sylvana erbij. Ja, wie wat lullig, ik moet zo eruit zetten. Nee. Hier zit dat nog net zo. Nee. Eerst moeten we even proosten en dan ging het snel. Ja. Trouwens nog leuk wezen, hè? Want het is een bijzondere weekend. Had je van Argentijnse Comor binnen. Maar de paus? Ja. Hoe is dat vier bij je? Prachtig. Ja? Bijzonder. Heel mooi. Kun je dat uitlezen? Hoe dat viel? Nou, voor ons, ik ben katholiek. Ik ben katholiek opgevoed. En nou, voor ons is het gewoon natuurlijk een grote feest. Als je geen pauze hebt, dan voel je dan een beetje alleen. En dan wacht je heel graag tot een nieuwe pauze komt. En het maakt niet uit wie dat is. En dan verwacht je wel dat het een goede persoon is. Ja. Maar dat het een pauze werd zo snel gekozen. En dan zaten we te wachten, te kijken aan de televisie en toen was er witte rook. Nou, dat is voor mij gelijk even zitten en gewoon wachten tot de nieuws is. Ja, toen werd ik nog een Argentijn. En dat had ik er niet verwacht. Ja, dat was helemaal gelukkig, emotioneel, ja, heel trots. Ja. Dus dat is zo belangrijk. Hoe wie het met jou dan? Oh, ik leef daar wel wat in mij, maar ik ken net die voorgeschiedenis. Maar ik weet wel een beetje hoe het Argentijnse temperament is. En dat is heel emotioneel voor die mensen. Ja. Ik heb wel wat met de pauze, maar ik heb wel wat met Messi bijvoorbeeld. Ja, dat weer ken het punt in deze week. Dus, maar ik ben heel tevreden. We hebben Maxima, we hebben Messi, we hebben de pauze en ik heb Sylvana. Dus ja, ik ben wel een beetje Argentijn. Ja, dat is het een beetje van Romke Kooienga in het op. Want een aparte weekend denk ik. Want ik pakte de kranten erbij en dan zie ik op side 2. Hij heeft een nieuwe auto van 3,5 ton. En op side zoon, hij heeft verlies eruit met zijn bedrijf. 2 keer op regen. Ja.
van een paar miljoen. Ja, dat laatste, dat is natuurlijk schitterend. Ja, dat is schitterend. Ja, Maar dat wie is die de- auto een trucje om dat te maskeren? Nee, juist net, want ik heb net ook met de krant vrij alles op en ik heb geen moeite mee, want als het goed gaat, dan weet je ook wel te vinden, maar ik moet wijs dat het wat minder gaat. Alleen nog, het punt is, de associatie tussen het bedrijf met de auto en de Koinkengroep is een beetje misplaatst. Want Dat kun je wel verwachten. dat toch? kan ik Of wel net? verwachten, maar ik ken nooit de krant als je hebt van de Koinkengroep hier een heel duur pand. En dat hier is toevallig wel van Koingen vastgoed, wat toevallig dan ook van mij is. Ja. Dat jij geen hier Ja, maar dit is natuurlijk wel... ja. Dit is extreem. Dit is net een fiets Nee, maar fietsbellen of zo. Nee, maar het is in de crisis goed dat je een beetje yield doet. Ja. Je moet altijd anticyclisch ondernemen. En ik heb je net een auto om de verlies mee te draaien. Dus daar komt winstpotentie. Nee. Maar José, is dus echt... dit is goed nice voor u. Ja, dit is werden ze wel lekker dit zien. Je kan altijd wat voortkabbelings ondernemen, maar het is een werkwoord. En je staat net te juichen dat er verlies is. Maar op zich is het wel een keer goed om een onderneming te zien hoe en wat. En in de tijd dat het goed gaat, dan zeg ik altijd in de meeste blauw bij u in het eerst. Want als het minder gaat, steek ik er ook voor. Nou, dat kan ik nou bewijzen. Ja, maar ja, je hebt ze echt vragen om lening te ruilen. Nou, dat heb ze dan net vragen. Dat zeg maar ik dat- net nee, niet vragen. Alleen dit eist nog wel leiding binnen het bedrijf. Dat ik wil de komende 2 jaar net weer verlies draaien. Dus ik als aandeelhouder, ik ben 90% aandeelhouder van de Koinkengroep. Ik eist van mijn directeur, en dat ben ik toevallig ook zelf, dat ben 2 jaar de cijfers goed wezen maat. En als het net goed is, dan ontslaat de eigenaar Romke Koinga, de directeur Romke Koinga. Zo simpel is het. Dat klinkt heel mooi. Dat wil ik even van je vrouw weten, want het is mooi praat. Maar het hij te zei ik thuis hoor met jou van... mooi, we hebben 1,1 miljoen verlies draaien. Lekker. Zullen we nog... Zijn wij nu dit? Ja, zullen we niet in of zo? Laten we een auto kopen. Ja. Dan moet het echt, moet ik naar de markt en dan boodschappen doen en dan zelf koken dan. Nee, wij hebben het natuurlijk wel over. Hè, Maar daarom, is hij dus echt zo makkelijk, hoor? Dat... Ja, hij is heel erg makkelijk. Oh. Het is iemand die dan, ik heb hem nooit gezien er druk over maken over iets. Dat je zegt van, goh, dan zijn we nu in de problemen. Het is iemand die gauw snel denkt. Om hoe komen we hieruit en hoe moet ik het beter krijgen. Ja. Maar jij hebt wel eens zijn, ik denk 10 stappen vooruit. Ja. Waar ziet hij dan dat verlies? Welke stap ziet dat dan in je rollen? Nou, als je dus een beetje maskeert, want eigenlijk is er al bij winst maken voor hier. Alleen nog, Ja, maar dat bedrag daarvoor? Nee, misschien 2011 wie ik gewoon minder hier. 2012 wie het eerste jaar leer ik minder. Maar als ik dan de cijfers analyseer, dan is het derde kwartaal van uw marktaandeel wie 0 en het vierde kwartaal wie winst. Ja. Dus met oren worden, de opgaande lijn zit er weer in. Ja, maar serieus net omkomen dan dat het minder komt? Jawel. En waarom heb je dan niks doen? Omdat ik 1,7 nou beheersbaar vond. Had wij net alles doen in, wie het 4 miljoen weet. Al mijn concurrenten die vallen of om, of die vallen dit hier. Dus de enige wat wij doen, hoe is een beetje overleven. En ik weet zeker dat de markt alweer ontkend erin is. Maar ik heb van tevoren net, in een jaar dat slecht gaat, die ook de meeste crisispakketten. En als het goed gaat, dan drukken we een beetje op een rem. En maar als je ze nou vreet, van nou, je hebben altijd een mooi deal in de winst. Ja. 15 jaar lang dat het goed ging. Ben ze dan nou ik rij om te zeggen, nou dan verdienen we wel wat minder? Ja, dat denk ik wel. Dat weet je nog net dus. Jawel, want wij draaien bedrijfsonderdeel. En als het dan nog verder analyseert, één van die onderdelen maakt het gewoon winst. En dan wordt het wel net. En de groep werd vooral gemeen straks om de kwaliteit van mensen zitten springen, van Koinga advisering. Daar hebben we dit hier al een gesprek voor. Iedereen het er al op wat inleveren. Alleen aan de detacheringskant, de mensen met iets mindere salarissen, die hebben tot laatst wachten. Als we daarmee wachten kunnen. En nou zeg ik van, nou help mij of een opdracht te zieken. Of werk je 2 uur meer en het eerst zei gewoon, nou, waarom kijk je mijn hypotheek met ik doe niks, nou doen wij even niks. Dat is prima. Okay. Dat is geen enkel probleem. Dus ik ben nog even veilig daar. Ja, maar er is geen als het zo'n artikel normaal in de krant leest en dan werken ze bij zijn bedrijf, dan bellen ze direct in baas op. Ik kan hier een telefoontje krijgen. En via is niks. Er is gewoon een rustige situatie. Ja. Even waarom die auto? Want die auto is ontstaan omdat je hem, die moest er komen omdat je hem dus in België weet niet. Ja. Ik weet dat jou een bepaald stuit het net noffelijk vond meer in Dokkum. Mis je Dokkum nog wel eens? Nou, moeten we ook niet zo heel erg negatief natuurlijk. Ik hou van Dokkum. Ik heb er wel 21 jaar daar gewoond. Dus ik heb de helft van mijn leven daar ook in Dokkum gehaald dan. Ik ben nu inmiddels al 43. Ik heb, mijn 2 oudste kinderen zijn in Dokkum ook geboren. En ik heb natuurlijk wel kennissen en goede vrienden. En ja, dat is, in Dokkum ben je wel bekend. Dat is het probleem met de ambitie, hè? Ja, vanaf wij zijn samen, zijn we bijna 5 jaar getrouwd. Hebben we 2 kleintjes.
ja, dat veranderde voor mij heel veel. Ja, omdat je me echt bij elkaar kwam? Ja, en dan is het, Ronke is wel bekend natuurlijk. En het feit dat je met hem bent, en dan heb je gezien, dan ga je met hem mee, dan word je ook wel bekend. En dan zijn we altijd samen. Overal proberen we, totdat ik het heel moeilijk heb om voor de camera's, dan proberen we altijd samen te zijn. En dat is hartstikke mooi, maar dan ben je niet meer anoniem. Nee. En daarom naar België daar, een gigantisch huis, volgens mij. Ja. Kun je paard wat vinden daar? Prachtig. Ja? Ja, heel Je mooi. verdwalen daarnet? Nee, Ze in het zit begin op 5 wel, kilo maar- afvallen. Ja? Wat was? Waar vallen we Zeg ze het in? goed, zeg Iets het meer. goed. Nee, iets meer. Iets meer afgevallen. Ja, ik moest de schoonmaker, moest ik echt de tijd Maar je hebt het zelfs zelf. geen uitzien. Ja, helemaal Ja, echt zelf. Ja, echt waar. Heb je net een met de tijd is interieurverzorgster? het, nee, dat is met de tijd daarna wel gekomen, maar de hele eerste 3-4 maanden heb ik alleen gedaan. Ja. Ja. Ja, oké. Maar duidelijk is wel, je moest dus vanwege dat succes en vanwege dat deal dus bij hem voortgaan. Ja. Is dat toch een pijnlijke kant van het verhaal? Dat je hem uiteindelijk zei ze maar, de mensen in Dokkum die waarderen dus net, die zullen dus een beetje met de nek aan praten achter ons reg. Ja, nou ja, ze letten altijd op dit, maar ik ben dat wel wend. Het interesseert me verder niks wat iemand om mij denkt. Ik weet wat ik doe. Maar van Sylvana is daarna inkomst een hele vreemde situatie. En wij gingen in het begin een keer kennis of visite op een markt daar in Dokkum te praten. Dus zijn we van straks net schrikken dat er gewoon omvallen of je een lantaarnpil rennen. Nou, die vrouw zei, je hem hoog moet waanzin. Komt er een vrouw uit de porseleinwinkel. Maar een doos met kopjes, die shirt nou, knalt zatje een peel op en dan gaat alles. Omdat ze de bekende Romke en zijn vrouw nou zeggen? ja, blijkbaar wel, maar Ja. blijkbaar in die wereld liet ze het denken. Wij gaan bijvoorbeeld nooit naar een miljonairsver, maar de eerste keer nou je hebt verkering en je door wat oren denkt, we zijn daar geven we nog een keer heen. Dan kwamen we daar op parkeerterrein, er kwamen fjouwe mensen uit Amsterdam. Die zijn van, goh, eindelijk bekende Nederlanders. Nou, wij zwaaien om je zinnetje, wat is er aan de hand? Wat bedoelt u? Ze we toevallig correct even in beeld. Ja, maar er is ook wel een keer Sido. Ja, Want zeker. in die veiligheid in België, die auto is er onderdeel van, viel de zwier aan, is beveiligen. Dat heb ik te maken met de benauwdens van je baan, ontvoeringen en dergelijke. Hoe zwier drukt het op jou? Dat toch besteedt die koers? Ja, dat is voor mij best wel heel moeilijk natuurlijk. Want ik leef in twee werelden eigenlijk. Dus ik blijf gewoon zoals ik het was. Gewoon leven zoals iedereen. Maar de situatie wat financieel is dan veranderd. En het feit dat je de kinderen hebt. En dan krijg je van de rare mailtjes of briefjes. Ja, dat krijg je mee. Dat hebben we een paar keer meegemaakt. Wat zeiden ze dan? Dat we moeten gewoon wel opletten. Waar ze weten wel waar je bijvoorbeeld gaat wandelen. Ronke kreeg wel een keer een telefoon waar ik altijd dezelfde route deed om te gaan hardlopen. En dat was gewoon alleen maar in Dokkum. Ja. En dat gaat dan om ontvoeringen en dergelijke? Dat zou op Dat zich wel kunnen gewoon. hebben, maar dat denk ik een zwaarder maatje het is. Want in Nee, Dokkum maar- leven, maar het is wel bij de Ja, maar wel dat had ik bij jou bij West. Je vertelde dat. Ja, nou ja, Jij bent als op mijn ben ging nooit bijvoorbeeld alleen aan de school en ik heb wat oudere dochters. Ik weet nog wel dat de oudste die moest van uitwisselingsprogramma naar België. Maar nee, er wel een programma opstelt dat ik ben 50 kilometer daar 3 dagen in een hotel zitten. En dan mijn beveiligings... Nou, maar een team hadden wat is, kies ik het dan gelijk bellen. Ja. Nou ja, zoals deze auto had dan een volgsysteem dat ze elke millimeter weet. Als iemand straks denkt van oerok, ik verschoot die auto 5 centimeter naar steeds hier. Ja. Maar ja, het had een keerzijde, want wij kostjes in het huis in België. En dat drukt iemand de per ongeluk op een van de band. Dan ben je 3 minuten zien je politie met Ja. wat door. Zeg het uit. Maar ik wil je wat voorlezen. Want stel je voor, jou hebben nou, het zal misschien eens uit 100 miljoen, 74 miljoen wordt zijn. Je mag nog 1 miljoen houden en je verliezen alle dreiging. Je kan gewoon vrij doen wat je wil. Je kan weer in Dokkum en in Oerelweeën willen. Wat zou je dan? Nou, dan zoek ik dat wel doen. Want ik wil altijd in verband met mijn zin yield. Ja. Nou, het iets me net interesseert is die heel totaal net. Want, Zou je dat ik wilde trouwens? Want dan ben je wel een heel soort kwijt. Maar nee, maar ik zal het nog sterker vertellen. Op het moment dat dat zo wie en via dus niks en je bent gelukkig, dan ga ik in hetzelfde hoeske, werd ik in het begin met Sylvana wennen. Daar ben ik op een volksbuurtje. Die mensen groeten me nou. Dus die in bij en bij tussen al je kratten en de mensen geniezen. Maar ik veegde maar die auto. Ik zie niet erin maar aan. Nou, dat heb ik de mooiste tijd gewoon. Cent is dan net zo belangrijk. Nee. He, Ja, dat verneem ik dus nou wel. Het budget is eigenlijk te volle, die benauwdens neem ik aan. Ja, nou ja, dat zeg je, maar wij zijn er net gespannen naar zonde, maar je bent wat alerter dan Nou, normaal. dan zit je een Audi 8 Ja, van trein hele ton. dan nemen ze in mijn maai, dan keep ik weer in. Nee, maar ja, Ja,
Ja. Dat kun je makkelijk zeggen, maar dan is die miljoen gauw op, ja? Ja, nou, dan is die maar op. Dan heb ik wel 2 auto's gewoon. Nee, maar ik bedoel, Nee. zo precies wat wij net, daar doen we net zo moeilijk Nee. voor. Maar je bent al later, je had er een auto mijn kenteken, 2 dagen achter me is in jou betrof, zo simpel is het. Ja. Maar in Dokkum gebeurde dat door de Bolle en in België net. Nee, dat is verschil, want daar ben je meerdere mensen op zichzelf als het ware. Ja. Dus dat is al wat solistischer, zo simpel is het. Oké. Had je nou nog wat wollen? Wat is nog jouw grootste wens? Mijn grote wens. Ja. Als miljonairsvrouw. Als Misschien heb je missionair. een tientje geld van nodig. Misschien maar hem. Ik heb gewoon wensen en gewoon... ik zou dat willen dat die mensen dat het moeilijker mee hebben. Of dat er die oogjes een beetje open gaan en gaan wel beter nadenken. Dat het geld, zoals iedereen zegt, maakt niet gelukkig. Je moet het zelf gelukkig. Je moet zelf van maken. Het is helemaal geen verschil. Kijk, het enige wat ik kan zeggen, dat het dan, de voordeel heb ik gemerkt met ronken, is dat ik vaak naar mijn familie kan gaan. Omdat mijn hele familie woont in Argentinië. Als het probleem met gezondheid, zoals geweest is in mijn familie, hebben we kunnen een operatie kunnen betalen. Dat was voor mijn schoonzus in Argentinië. En er zijn wel, jammer genoeg, situaties geweest waar mensen in nood zijn geweest. En daar hebben wij kunnen helpen. Maar ik denk dat je straks 24 hier bent, je zit op een bankje, dan denk je heus net, ik haal die miljoen gewoon. En dat zullen deze mensen denk ik al wel hebben. Het is mooi dat je naar een 4-sterren hotel kan. Dat vinden wij echt voor een keer leuk, zal iedereen vinden. Maar er is niks mooier dan dat je met 2 broodjes en een thermos kan ergens in de berm zitten. En dat belooft je beter bij dan in een 4-sterren hotel waar je maar zitten hebt. En als iemand mij vraagt, wat zijn die mooiste vakanties? Dan ben het net die vakanties die we toevallig een keer betalen in een 4-sterren hotel. En had je dan van die audio wollen? Ja, nou dan... Ik weet wel niet. Ja, nee, ik hoor het wel. Zeker op tafel. Ja. Nee, Oké. maar ik wil daar net in gevaar brengen. Nee, vond ik net. Hey, tegen dank voor je Niks te verhaal. danken. Blijf even Ja, lekker zitten, want we gaan nu naar de mystery guest. En ik weet dat zeg je dit in België wel eens? Ja, we Ja? kennen Dus ook naar Friesland. je mag de eerste vraag stellen in je vier beiden. Oh, Vind je dat leuk? dank Dus u wel. wat is de man of een vrouw? Zullen we dat wel? Is het, Oké, we gaan naar de mystery oké. guest. Doe maar. Het is van is de man met borsten? Oh my god, wat is dit nog weer? Romke, eerste vraag. Is de Johan Derksen met borsten? Ik jij niks. Heb jou een vraag? Ik begin mij een beetje. Volgens mij doet je een bannerprogramma. Stel eens een vraag. Ben je ook bekend van tv? Nou, hij heeft hij is best wel geen loot, maar ik zeg het. Is het Reinoud? Ritsma, ja! Van check! Nou, applaus! Ik zeg het. Dan mag je ding even vasthouden. Wat dan? Nou, dat klinkt het echt helemaal jouw waar mag ik Misschien zitten? heeft hij in de kroeg zitten, krijg. Kun je hier zitten? Oh, mooi. Ja. Ik zit de hele lijn in de kroeg, jongen. Hey, was toch mijn vangrail lekker optreden bij Oerok? Ja, Zit hij erin, jongens? we hebben die jongens. Hey! Ja. Zit tot iets op de bank? Ja, eigenlijk wel. Nou, ik ben een beetje wurgijs. Wat dan? Nou, ik zit hier al in de studio. We zijn aan het schreeuwen en daar was heel wurg van. Nou, dat is dan lekker Dus, om hier even te wijzen, toch? Ja, Hey, ik dan is het helemaal maar de beelden bleed. Ja, ik had het jet, ja. Oké, draai maar een keer. Oh, nee wel. Meer is dat nou, joh? Ja, wat je hem net weet is dat is studio, die wordt dat is dezelfde waar check-opname wordt. Ja. Dus daar heeft hij wel eens om zitten te draaien. hè, Nee, Steven? ik kan je nog Ja, een draaien. jawel. Nee, dat waar ik net, jongen. Echt wel eens een keer oefenen. Rol af, kom op. Even een mooie vraag. Ik zit- Vangrail, een toepasselijke naam voor een band met pech op een vlechtstrook. Ja, dat klopt het, ja. Ja. Hoe wist u dat? Nou, weet ik dat. Ik weet het net. Ik heb die vraag in het scrum, maar Nee, mag ik het even vertellen? ja, vertel maar even. Nou, we hadden weer een hele mooie bus hier in wij. En daar stien wij op een vluchtstrook, want de uitlaat die leidt rond wij. En dat wist ik eigenlijk wel, dat het gebeurde zo. Ik hier aan het even naar Sjem. Maar dat deed ik dus net. Dus dan stien we met de band op een vluchtstrook op een A6 van Almere naar Lelystad. En daar werd het heel zusterwiesvol, dat stikt daar. En we stien op een vluchtstrook. En het regende heel bord. En Sander is de drummer, wie slim zie ik, die hier koorts, 40 graden. En we zeiden, zullen we erin zitten, blauw of net? Ja, we willen blauw maar zitten. Ik de ANWB bellen en die mevrouw die zei dat ze mij van... Mag ik gewoon zo weer praten? Oh. En die mevrouw die zei dat ze mij, als ik u was, zou ik toch maar uit die bus gaan. Want we hebben wel eens momenten meegemaakt dat het toch net verkeerd gaat. Nou, ik zei tegen die jongens, zullen we zitten blauw of net? Nou, we blijven wel zitten. Ik hou wel een beetje de buitenspiegel in de gaten, zei onze chauffeur. Maar we hadden het weten, want er kwam een vrachtwagen om, maar een grote asfaltvrees op een combinatie.
En die man die weer in slaap vallen. Midden in de nacht. Dat een meen je net. kwartier of jouw. En die klapte achter 10 uur de bus aan. Dus dan snap je het wel. Dus alle jongens in die bus die zitten gewoon in boeten. Maar iedereen koelde gewoon... Hoe bedoel, zit een boeten? Nou, je bent eruit slingeren. Die hele ziekte van die bus wie er verwaai. Dus dat was de vangrailbus, zeg maar. In de Dus vangrail. Die weer voor. Maar je met zo'n E10-busje, toch? Ja, zo'n etenbus hier en weer. En Maar hoe is het met die jongens dan? heel goed. Ja, wie in één keer van je koorts af, denk ik. Ja, die weer niet. Ja, die weer niet goed kort. Maar dat was... Ik heb alleen Sint de Goel naar Roelof. Ja, nee, dat Ja. kun je vaststellen. Absoluut. Dus dat was een flinke schrik. Oké, nou, draai nog Maar we een zijn keer. er nog. We zijn Ja, er daar nog. bist er nog. Nou, mooi. Rood. Oh, wacht even. Shit, dan moet ik even de nummer 12 van Reert pakken, want dan heb ik het zelf. Oh. Lippenstouw als een echte artiest, seks, drugs en rock'n'roll? Tuurlijk. Nee. Jongen, Je zit bij haar ook, drinkt net en had ik nooit seks van. nee, dat klopt. Dat klopt. Eigenlijk, doe wist Ik weet gewoon heel soort vandaag. Ja. Nee, vertel eens, wat is het leven als een artiest in Friesland? En, Wij hebben gewoon keihard werken. Wie kan je er bijna met mijn zoon maar we spelen? Achter elkaar. Dus ja, dan is er net een soort ruimte voor... Nou, soms draai je op een jong. Of op een die. maar geen groupies en dingen en zo? Tuurlijk hebben we die. Ja? Jazeker. Leuk? Ja, dat is hartstikke mooi. Zeker. Rock'n'roll. Straks Nee, maar net een PM, net van die... oor ook in het mal. Ja, Ik wil bij een keer mij rollen. nou, dat kan wel. Hey, dat is krek wat vandaag. Ja, Hè? ik vind het prima. Deal? Ja. Oké. En wat doen we dan? Ja, dat is ik nog net. Nou, draai er maar. Nou, ik heb me trouwens eens een keer opjoen van NL Doet. Daar heeft mijn laatst niks verbellen. Daar heeft nog een afspraak in. Oké. Dat ik zeg maar beloofd. Nou, de joker. joker. Nou, even draaien. Nou, al drie verschillen gewoon. Ja. Ja, dat is mooi. Waar het ons in 28e bij zijn Heid en Mem en het is echt een memmenjonkje. Ja, dat ben ik ook. Absoluut. Ja, nog steeds. Ik kom er alle dagen met mijn huid te hebben. Alle dagen. Dan riek ik even heen, even een bakje koffie, even met mijn huid praten, even met mijn praten. En dan kijk ik weer om de stier. En kroepek? Even kroepen. Zeker, dat je Ja? erbij. Met Ja, Mem en Heid beide? allebei. Ja, ik ben heel wies met mijn huid te hebben. Maar wat betekent ze van Rijn dan? Ja, eigenlijk alles. He, nou, het zou dat ik opgegroeid ben en ik was ook absoluut nog niet missen. Maar het is gewoon, als wij een vet optreden houden, dan ben ik wel geneigd om even een hoest te bellen. Om even te zeggen, oh, het is echt machtig mooi en dit en dat. En dat ik check gewoon, dan bel ik altijd even met mijn moeder stolven. Nou, wie is, hoe gang het? Koest de tekst goed? En zo. Nou, zeg ik dit dan. Ja, dat is mooi. Maar bist je ook verwend erin Mem? Of zo, die Heid? Ja, weet ik eigenlijk net. Ik denk het wel. Ja, ik denk het wel. Maar wel op een goede manier. Net oerdreun of zo. Nee. Maar wel superleuk. Superleuk ouders had ik. Absoluut. En een heel leuke broer, Marcel. Ik heel leuk. En ze vinden dus ook dat het heel goed doorst. Ja, nee, maar ze zegt ik wel eens van ik zou daarom denken en ik zou daarom denken. Ja, ze ben ik wel, ik wil kritisch. Dat mag ik. Als hij de man, denk ik. Dus ja, heel leuk. Machtig. Oké, maar dan één keer draaien. De witte. Ik dat ik de laatste jokervraag pakken moet. Heden. Bist al een billen of barsteman? Een billen afbarsten, man. Ja, ik had ooit een keer hoe weet het? Mijn Clipcar Plus. Hij is ooit een keer die vraag onafhankelijk gesteld. En die zei dat Reinoud is gek op borsten. Nou, dat is gek wel jongen. Ja? Hè? Ja, daar hiest ze Ik ervoor, kies ja. het even voor, hoor. Nee, maar wat loopt die zoon in die barsten dan van een vrouw? Ik vind een vrouw gewoon heel mooi. Alleen dan die boppers de regio? Nee, of, ik vind alles aan een vrouw eigenlijk mooi. Ja? Ik heb Zoals niks het wel als een vrouw wezen willen? Nee, dat lijkt me niks. Do? Nee, het lijkt me echt nee. Nee, weet ik eigenlijk niet. Nee. Maar mooi. Heeft al een vrouw trouwens? Ja, ik ga een vrouw. Wat vindt hij Een ervan? stick of size. Een stick of size. Ja? Wat vindt hij ervan? Dat je toch bekend bent en alles. Ja. En dat de vrouw die van zijn podium staan. Ja, dat is altijd moeilijk. Maar dat is voor iedereen in de band heel lastig. Want ik ben natuurlijk altijd als je spelers en dan komt van het podium af. En daar ben wel eens vrouwen die een heel aparte dingen moeten vragen. En daar moet je dan maar mee omgaan. Wat dan? Nou ja, ik zal net in details Ja, treden, kom op, maar- wel. Nee. Dat mag je best. Nee, Het is ik- niet te vreed, kom op man. Nee, ik ga net in details. Maar jou niet, maar dan zeggen ze gewoon van, was de jongen met mij? En dan kiest die vrouw in het dienst. En ben je dan wel een knappe vrouw? Hier? Tuurlijk. Net met Hey, we drie beugels in of zo? Nee, daarom wil ik die krankje mooi hè. Ja. Oh. Ik weet het, dan zei ik net dat ik met hij mooi ging. Dan zei ik dat ik een etentje heb of zo. Dat klinkt wel mooi. Ja. Hey, we zitten erop. Oh, jammer man. Vind je het leuk? Hey, Ja. zij treden aan snop. Kissen? Ja, natuurlijk. Dus bent? Nou, zei je dat? Is je op Oerak?
Nee, nog net. Nee, nog net. Stennis is dit. Stennis. Ja, red ik die hoor, hè? Ja, red ik die. Hey, applaus voor Reinoud. Dank u wel, jongens. Wil maar even zitten? Ja, wij gaan naar de minuut. Een speciale minuut met muziek onder het einde. En ja, dat is altijd aardig. Misschien kan Reinoud nog even poepken mooi van. Ja, tuurlijk. Oké. Ja, de minuut. Ja, waar moet je hier op stippetje staan? Hey, we hebben wat speciaals betocht. Want we zeiden, ja, Oerok komt hier en dan moeten we muziek hebben. Ja. Dit jongens, dit is Stennis, een Dit band. is Stennis, ja, dat is een van de finalisten. Morgen bij de finale van de play-offs in Oerok. Ja, wat doe je daar, hè? Wat we daar doen, daar gaat morgen bekend worden. Welke bands trokken hier naar Oerok zelf. Oké, dan mag je die klok erin voor de minuut. Oké, Nou, nou dan jongens. mag je een oproep doen voor Ik Oerok. moet een oproep Ja, doen. Nou, kom dat gaat wel, want wij zijn natuurlijk heel enthousiast. En het is juist alle meesten die mij komen binnen. Wat we morgen doen is een hele belangrijke dag. Ten eerste staat er een speciale voorverkoop. €24, 3 dagen Oerok. En natuurlijk, er gaan 2 bands terug naar het festival zelf. Nou, dat wordt heel spannend. Dan focussen we ons natuurlijk op het festival zelf met Hemelvaartsweekend. Ja, dat is nu al een 10,5. En nog het 4,5 mei. Daar hebben we de headliners Guus Meeuwers, Miss Montreal, Kensington en Vangrail. Ja, de tweede jongen, dus de Vrees, hebben we dus de Vrienden van Oerok Live. En dat is een gratis jongen. Nou, er zijn al je bands die gaan connectie met u, dus ik helemaal te gek. En dan de zaterdag sluiten we oude mei Tribute Night. En dan hebben we ACDC, U2, en, Kings of Leon en Doe Maar. Ja, en deze jongens hebben wel een beetje woen, hè? Uiteindelijk. Als ze Nou, net bij de eerste 2 komen, dan... Maar ik ben al heel blij dat ze hier gewoon mij dus, ja, geweldig. Oké. Dus, Maar maar tickets ben te krijgen via www.oerok.nl. Oké, jongens, even Oerok. Ja, bedankt. Ja, dit wie niet, omdat je vreed en no, Stennis en knal erin, jongens. Pak dat moment. I follow you in deep seas, baby. I follow you, I follow. I follow you in dark river money. I follow you, I follow. I follow you in deep seas, baby. I follow you, I follow. I follow you in dark river money. I follow you, oh I beg you. Can I follow? Oh I ask you.